dat hou je niet vol. Dat is niet goed. Verschrikkelijk wat hier achter ons gebeurt. We zijn hier in natuurgebied IJsselbeemde, iets ten zuidelijk van Maastricht. En achter ons staan een tiental Galloway-runderen. Die zouden door Stichting Limburgs Landschap geëvacueerd worden, indien noodzakelijk. Maar zoals u ziet staan ze gewoon volledig onder water. Je ziet, ik ben zojuist getracht daar te komen, maar het is eigenlijk niet te doen in verband met de sterke stroming. Ik heb wel wat foto's kunnen maken, die zullen jullie ook zo meteen zien. Ze hebben er ongeveer een centimeter of 5 en dan staan ze echt, echt in het water, maar waar ze nu in staan is gewoon één grote modder. Dit is gewoon een onmenselijke, maar zeker een ondierlijke situatie. De Maas is op dit moment nog steeds in stijgen, dus dat betekent dat deze beesten natte voeten krijgen. Vanochtend heb ik gevraagd Stichting Limburgs Landschap, degene die het hele gebied beheert, telefonisch te bereiken. Op het moment dat ik hun belde, kreeg ik een antwoordapparaat eraan dat ze alleen maar bereikbaar zijn van maandag tot en met vrijdag, tussen 9 en 5. Gemeente Maastricht, gemeente IJsden wisten ook beide niet wat ze hiermee moesten doen. Uiteindelijk zou Stichting Limburgs Landschap, dat werd telefonisch medegedeeld, dit gebied in de gaten houden. Wij hebben vandaag niemand gezien. Ja, het is, ja, wat jij dan zegt, inderdaad toch wel wat hoger. En ja, dat kan absoluut niet. Nee. Ik denk is gewoon Dat kun je niet doen. Dat die grond waar ze opstaan, dat is ook verzadigd, denk ik. Ja, en zo, door een gewicht wordt dat ook. Ja. Maar als je ervoor gaat bellen, word je dus eigenlijk doorverwezen naar de gemeente en de gemeente legt het terug bij Limburgs Landschap. Ja. De zelfredzaamheid van die beesten zal toch wel erg groot zijn, maar dit kan toch absoluut niet. Als je toch al een paar dagen tot je knieën in het water staat, dat hou je niet vol. Dat is niet goed. Gisteren en eergisteren zijn we hier geweest. Tot onze schrik zagen we die beesten er staan. Er is gisteren getelefoneerd geworden dat die beesten daar weg moesten. Nou, die beesten kan het dus geen kwaad, maar die beesten kunnen wel degelijk kwaad, want die zijn er verzwakt, want die krijgen niks te eten. Jullie kunnen het zelf zien. Er staat op een knieën in het water, geen voer. Ik vind het schandalig.